Aarde. Al eeuwenlang lopen wij over de aarde. Generatie na generatie. Telkens over hetzelfde stukje grond. De een zet er zijn eerste stappen. De ander blaast er zijn laatste adem uit. De grond onder onze voeten is het toneel van ons leven. En het graf van onze geheimen. Ga met ons mee. Op zoek naar sporen van ons verleden. Om ze opnieuw naar het oppervlak te brengen. Expeditie Limburg. Ontdek het verleden. In het jaar 1813 was heel Europa in de ban van Napoleon Bonaparte. Hij had een groot deel van Europa veroverd en wilde meer. Een jaar eerder had hij een desastreuze veldtocht ondernomen naar Moskou, met het doel Rusland te veroveren. Hij leed echter een dramatisch verlies. Tijdens deze veldtocht stierven onderweg zo'n 400.000 van zijn soldaten aan verwondingen, honger, uitputting en bevriezing. Napoleon had zijn lesje echter nog niet geleerd. In 1813 rustte hij een nieuw leger uit en trok hij opnieuw de strijd in. Deze keer kwam het tot een beslissende veldslag bij Leipzig in Oost-Duitsland. Wederom verloor Napoleon. Zijn leger moest zich noodgedwongen terugtrekken tot achter de Rijn. Velen waren er slecht aan toe als gevolg van verwondingen en ziekte. Uit verschillende bronnen weten we dat in kasteel Limbricht, iets ten noordwesten van Sittard, een tijdelijk veldhospitaal was ingericht, waar zieke en gewonde soldaten verpleegd konden worden. Gedurende de 2 maanden dat het veldhospitaal in gebruik was, trokken er maar liefst 10.000 soldaten langs en werden er vele gewonden en zieken verpleegd. Als gevolg van een geheimzinnige ziekte stierven er in die 8 weken bijna 700 soldaten. Niet ver van het kasteel werden ze begraven. Die plek staat sindsdien bekend als het Frans Kerkhof. Maar niemand weet exact waar die plek is. De grote vraag is dus, waar liggen de 700 soldaten begraven? De komende weken vindt er een archeologisch onderzoek plaats om die vraag te beantwoorden. Ries-Jan, wat is er bij jullie als lokale archeologen bekend van dat Frans Kerkhof? Nou, bij eind 1813, begin 1814, zo'n 10.000 soldaten hier geweest zijn. Franse soldaten, verdreven vanuit Leipzig. Men noemt dat de Volkerenslag. Door een geallieerd leger verdreven. En dat waren zo'n 10.000 soldaten die gewond waren, maar op een gegeven moment ook besmet raakten door dysenterie. En hier was een veldhospitaal? Hier was een veldhospitaal, hier in het kasteel Limbricht. En we werden hier opgevangen en er waren van die 10.000 soldaten 687 mensen die overleden. 687? In welke tijd? Dat zijn er heel veel. In die periode, goed 2 maanden tijd, dat zijn er ongeveer 13 gemiddeld per dag.
En dus is er een kerkhof. Ja, dat is niet met zekerheid te zeggen. Ja, als er zoveel doden zijn gevallen, dat is bijna massagrafdienst. In de volksoverlevering hier in Limburg is bekend dat er een Frans kerkhof is. En nu is er al wat nasporing gedaan waar dat Frans kerkhof zou zijn. Op oude kaarten is een locatie te vinden, de Varkensheide. Dat is uit het begin van de 19e eeuw, het kasteel. Dat is de allee. Hier heb je de allee en hier is een plek die heet de Varkensheide. En je ziet hier allerlei landbouwgebiedjes. En die Varkensheide, dat was een stuk dat onvruchtbaar was. Gemene grond dus. Gemene grond waar iedereen de varkens kon laten weiden. Het is dus ook heel aannemelijk dat daar de begravingen zouden plaatsvinden. Om de vermoedens van de lokale archeologen verder te onderzoeken, brengt Ger Hoebe een bezoek aan stadsarchivaris Peer Bozely en stadsarcheologe Marion Aerts. We weten uit de volksmond dat het Frans kerkhof in Limburg op een akker ligt, genaamd de Varkensheide. Nou, we weten waar de Varkensheide is. Wat we dus moeten gaan doen, is als archief onderzoek gaan doen. Enerzijds in het kadaster, kijken of dat daar meer gegevens bekend raken. En anderzijds zien we of dat we iets over die mensen te vinden komen, te weten komen. En dan moeten we dus allerlei archiefstukken gaan onderzoeken, want er is geen laadje Frans kerkhof wat we kunnen opentrekken. En voor de rest archeologisch onderzoek. Maar dat is Marion. Ja. Marion, je wilde ook aan de slag, maar wat kun je op dit moment? Nou, op dit moment is het zoekgebied gewoon veel te groot. Hè? Dus nu kun je nog eigenlijk niks. Normaal gesproken ga je in de archeologie met proefsleuven of met boringen aan de gang. Maar je hebt eigenlijk nog te weinig idee waar precies dat kerkhof ligt. Hè? Dus het is gewoon toch een vrij groot zoekgebied wat we nu hebben. Maar er bestaat gewoon een heel mooie methode om als het ware een beetje in te zoomen. Dat is een methode die het je mogelijk maakt om verkleuringen of verstoringen in de grond te zien. En dat is een grondraderonderzoek. En dat kun je dus inzetten op een heel groot gebied. Dat gaat eigenlijk over de bodem heen en leest als het ware in de bodem. En wat is het voor machine? It's ground penetrating radar. It's transmitting a signal into the ground and then we receive it back in the antenna. So we can look into the ground. That's it, exactly, yes. Can you find any bones, skulls, skeletons? No, not at the moment, but if you give me 30 minutes and I'll look at the data and I'll have something for you. All right. Terwijl Glyn Hobson de 2 hectare grond onderzoekt, gaan we terug naar het stadsarchief, waar Peer Bozely een ontdekking heeft gedaan. We hebben hier in een correspondentieregister van de burgemeester van Sittard, burgemeester Weemans, hebben we een soort ooggetuigenverslag gevonden. Hier, 14 november 1813. Une ambulance militaire française fut établie au château de Limbricht. Dus een militair ziekenhuis, hospitaal, werd in kasteel Limbricht opgericht 14 november 1813. En dat heeft tot begin januari gefunctioneerd. Waren er ook doden? Er zijn ook doden gevallen en ook dat beschrijft hij. Er zijn zelfs heel veel doden geweest. Dat zet hij hieronder. 687 militairen zijn er gesneuveld. Maar er zijn ook burgers gesneuveld. Ja, daar. Ja, 83. 83 parochianen zijn gestorven. Dit is interessant. Hier hebben we een overlijdensakte uit Limbricht van een van die militairen die daar dus gesneuveld is, zullen we maar zeggen. Hè? En dat is 9 december 1813. En de militair is François Heijnen en is geboren in Stein. Dit is misschien een interessante persoon om je op te gaan focussen. Er moet dus nog meer informatie over hem te vinden zijn. Hij was militair, kwam uit Stein, dat betekent departement van de Nedermaas. Nou, dan moet in het, wat vroeger het Rijksarchief was, nu het Regionaal Historisch Centrum Limburg in Maastricht, moet daar het een en het ander over te vinden zijn. Op het moment dat Napoleon bij Leipzig verslagen was, verloor hij in principe ook de heerschappij over de gebieden die we tegenwoordig als Duitsland aanduiden.
Wesel was destijds de belangrijkste vestingstad op de rechteroever van de Rijn. Hier was een hospitaal voor zieke en gewonde soldaten gevestigd. Naarmate de geallieerde legers naderden, kwam Wesel steeds meer in de vuurlinie te liggen. De zieken en gewonden moesten dan ook geëvacueerd worden. De route die voor de evacuatie werd gekozen liep via Gelder naar Venlo, Roermond en tenslotte Maastricht. Op de weg van Roermond naar Maastricht werd 1 overnachtingsplek aangewezen: Kasteel Limbricht. Glenn, what did you find for us? Well, we found some disturbances in the subsurface material with the radar just here in the corner of this field. And there's 3 in total. Okay. And you can see it's disturbed long ago? Or? Yes, it's any disturbances within the ground, the radar is actually picking up a change within the subsurface. Yeah. Okay. So that we can actually plot that and then put that onto a digital card for positioning. All right. Het zijn eigenlijk ook resultaten bij Marion die je niet verwacht had, hè? Ja, dat klopt. Als je gewoon echt kijkt naar het kaartje wat eruit komt. Is We die, wisten hè? natuurlijk, ja. 2 daarvan die hebben we gewoon al eens eerder gezien in luchtfoto's. Maar die ene, dat vierkant hier, wat het dichtst bij ons is, dat is eigenlijk nieuw voor mij. Ja, dat zie je dus echt alleen in deze traceropnames. Dat vind ik wel heel interessant. Dat Ja. Dus dat komt toch iets anders uit dan we hadden, of iets meer uit dan we nog hadden gedacht. Ja. Kunnen we nou aan de gang? Ik denk Moeten we dat nog meer onderzoek doen? Nou, ik denk wel dat we een mooie aanwijzing, dat je hiermee gewoon een heel goede clue, een heel goede aanwijzing hebt om verder te gaan. Ja, zeker weten. Vanwege de grote aantal zieken en gewonden werd in Kasteel Limbricht niet alleen een overnachtingsplaats ingericht, maar tevens een veldhospitaal. Een legerarts uit Nut, Jozef Kerkhofs, schrijft in zijn memoires over deze periode. De eerste keer dat ik in het hospitaal kwam, trof ik daar de doden en de levenden, de gewonden en de zieken, door elkaar heen. De zieken lagen op de grond, zonder matras of zelfs stro, in hun eigen uitwerpselen. Ik heb op mijn tenen gelopen om niet tot aan mijn enkels in hun uitwerpselen terecht te komen. Er waren zieken bij, die zich te rusten hadden gelegd op de lichamen van de overledenen. Er waren zoveel mensen overleden dat de lijken op elkaar werden gestapeld. In zulke chaotische toestanden tierden ziektes dan ook welig. Op basis van de resultaten van het grondradaronderzoek gaan de archeologen aan de slag. Op de plekken waarvan ze het meest verwachten de stoffelijke resten van de soldaten aan te treffen, wordt gestart met het graven van de eerste proefsleuf. Met uitzicht op de plek waar de soldaten ooit het kasteel binnenstrompelden, wacht Ger Hoebe op zijn volgende afspraak. En u bent? Ik ben officier van gezondheid en ik ben reenactor. Reenactor, dat is? Reenactor is iemand die de geschiedenis naspeelt. We proberen zoveel mogelijk de geschiedenis te benaderen en zo echt mogelijk na te spelen. En u bent gespecialiseerd? Ik ben gespecialiseerd. Vroeger zou men zeggen, je bent chirurgijn Ja.
officieel heet ik. En officier van gezondheid. En die zagen er zo uit in het leger van Napoleon? Als je in dienst was en je had de druk, dan zag je er zo uit. Het lijkt een kapzaagje of een beenzaag, dat is het eigenlijk ook. Hè? Dat is het ook. En het handvat, dat hoort zo te zijn? Dat hoort zo te zijn, naar tekeningen uit die tijd. Ja. Heb ik het gewoon nagemaakt. Nou zit ik meteen al in het bloed van de vorige patiënt. Ja, maar dat gebeurde in die tijd wel meer. Geen wonder dus dat er allerlei besmettelijke ziektes uitbraken, toch? Ja, allerlei infecties. Dat was eigenlijk de doodsoorzaak nummer 1. Een soldaat had veel meer kans om te overlijden aan infecties en ziektes dan aan een schot. Aan het oorlogsgeweld? Ja. De eerste proefsleuf is inmiddels tot een dikke meter diep afgegraven. De archeologen lijken de eerste vondst te doen. Liggen onder deze akker daadwerkelijk de resten van 700 soldaten? En hoe verging het onze jonge soldaat François Heine uit Stein? Ligt ook hij hier begraven?